Een nieuw product in het schap van Appie. Verse braadworst met een merk. Butch & Dutch. Dit zijn varkensworsten met venkel en tijm. Wat direct opvalt is de hoeveelheid vet. Die is de helft van de braadworsten van Appie's eigen huismerk, die dan ook een stuk goedkoper zijn. De AH-worsten lijken ook iets meer vreemde bestanddelen te bevatten, zoals gistextract, suiker en maltodextride. Daarentegen vermeldt het etiket van de Butch Dutch worsten dat er kippenei, gluten en soja-eiwit in kan zitten. Het gewicht klopt in elk geval ruimschoots. Ik ga de helft van de worsten even wellen, in heet water laten voorgaren. Het wil nog wel eens helpen tegen openbarsten en het is een beproefde methode om te voorkomen dat de worsten op een barbecue wel bruin, maar niet gaar worden. Dat wellen pakt niet helemaal lekker uit. De worsten worden er een beetje droog van. Dan maar klassiek rauw in wat olie bakken. Dat gaat prima. Ze blijven keurig heel en het levert een smakelijk sappig worstje op.